Goeie Willem. Jongen, wat is Zweden? Dat is een prachtig landheid. Het is schitterend mooi waar heel dit. En het landschap is vanzelfs prachtig mooi. Het is volle roeger en volle uitgestrekter als het oude Denemarken. En ook het mooie van Zweden is dat het overal maar een beetje delstrieken kist, maar niet tentje. Zo neemt de Allemans red, als ik het goed uitspreek. Dus dat is ideaal. En vooral ook dat aardig wat van die markers hast. Dan is het al wel noffelijk om de jongens even een beetje op te frissen. Ook al is het wel aardig, frisser om een pisser. Maar het is dan wel noffelijk om dan het roegste zwitter een liets beetje aan. Het mooie is ook dat ik overal maar wat vuurtjes stoken kist. Nou toevallig hier is, hebben we hier een toenen. Ook maar er al even een beetje bij blijven, want ik wil dadelijk wel mijn koffie hebben zelf, maar het is vier in clear. Maar nee, ik ga hier oosten naar de zin. Het is, zoals ik zei, prachtig mooi waar. Ik ga heel dit mooi voor de wien, ik wel aardig. Dus in die zin zit het al aardig op, net dat het ervoor om te dwaan is. Maar al een paar keer zelfs even wat vreemd omfietst. Want ja, het is hier ook weer een beetje oors qua waaiwijzering en qua boskpaden en neem het al maar op. En het is ook wat meer klim als in Denemarken en als in Duitsland zelfs. Dus het is ook wel eens even behoorlijk zwitten. Maar ja, ik ben ook net voort om met 2 vingers in de oors, 2 hier om mijn raad heen te fietsen zelfs. Dus er moet ik een beetje asje bij komen. Nou, dat weet was zo wat. We even een update en we jaren wel eens weer. Dat ik zal even koffie drinken. Willem, goeie. Oh ja, nog even een liedje PS. Mochten ze die al afvragen, had ik hier al een elandsjongen ha? Nee, dat ha ik nog net. Wel een boert, mijn waskaging dat er eland binnen. Maar juist ben ik ook waskagen. Maar zijn dat elanden en beren ben je net zo heel gevaarlijk. Maar je moet hier meer omdenken om fanatieken. Omdat je dus zelf een heel soort in de bosken binnen. En ja, juist de jongen dat ik mezelf hier even bosk. Hier achter in dinges. Hier ik voort al een tiek op poorten. Dus daar moet je wel oosam denken. Maar nog net een eland. Zodra ik een eland zag, dan bestond de eerste Willem die het jaart. Goeie.